Goeie, dit is het Oorlogsjournaal. Je hoort mooi een reportage over hoe verhalen van Skilgers in een voorstelling te lonen komen. En Ernst Langhout, haast het verste weer op het oorlogsfeest, is hier ik weer met zijn muzikale vrienden. Ik ben hier op camping Appelhof, want hier speelt een stel jonge theatermakers uit de Griek haar stik. Daarover meer, eerst het volgende. Elke keer binnen de weg kunsters en theatermakers die het wat maatje willen met de bewenners van Skilge. Want ja, oorlog is oorlog, toch het oorlog in haar bewenners. Noordergraaf en Detmus, die verwerken verhalen van Skilgers, jong en oud, in haar vaststelling Telefoon. Ik ben Wiesje, zeilmaker en ik woon op West. Hallo, ik ben Michiel Stobbe en ik woon in Lies. Ik ben Tamara Meijer en ik woon in Horen. Vrouw Zeilenmakers, Tamara en Michiel zullen zien hoe haar een bijdrage in het stik verwerken binnen. Goedemiddag. Telefoon heet het stik. En dat stiet symbool voor de verbindingen tussen mensen. Maar de lijn is daar. Het publiek wordt om hulp vregen. Ploeg 1 blijft hier aan de rechterkant, ploeg 2 blijft in het midden en ploeg 3 aan deze kant. Bevolg je eerst de blauwe trie. Die brengt dus naar de verhalen van de Oude Rijn. Die gaan over het delen van je gevoel en over speed. Zo blij dat ik je heb. Ja. En wat jij die ook redt? Dat mijn moeder zei, wat ben ik blij dat ik je heb. En wanneer zei ze dat? Toen ik 58 was en zij op sterven lag. In het begin zeiden mensen, oh, is het niet te zwaar over angst, schaamte en spijt te praten? En wij hadden zoiets van, nee, wat juist zwaar is het helemaal niet benoemen. De rede trie brengt dus naar de jonge Rijn. Tamara speelt haar oors ikkie mee. En hier gaat het oor schaamte. Daar schaam je je voor. Ja. Maak je veel spellingsfouten? Ja, ik heb dyslexie. En denkt u aan de etiketten. Laat niet uw schaamdelen zien wanneer dat niet nodig is. Als je eenmaal durft te zeggen, ik ben wel eens bang of ik schaam me wel eens. Heb jij dat ook? Ja, heb ik ook. En dan is het lichter. Het is er dan nog wel. Nou, het is prettiger als je met iemand over praat, want dan prop je het niet helemaal vol in je hoofd. En dat brengt us bij de Ingst, de scène van de jeugd. Dat was het angstmonster dat op school kwam. Waar je bang voor was, dat moest je maken als een masker. En in deze theatrale koppen binnen ook weer de verhalen van de band werd ze bang voor binnen te jaren. Is het nou ook nog angstig? Nee, eigenlijk niet. Want hij is, zeg maar, omdat je hem zelf hebt gemaakt, weet je ook dat hij nep is. Pak die lijn vast. Dan ga ik proberen verbinding te maken. Ja, let op. Ik ga bellen. Happy end. Als iedereen hem met elkaar verbindt, komt de verbinding te staan. Dank u voor het verbinding maken. Dit was Telefoon. Het is belangrijk om je te utteren. Ja, nou en of. Ik ben hier op camping Appelhof, want hier is een stel jonge theatermakers uit de Gediek Delstrutsen. En Marius, doe jij erbij, wat is dit hier? Ja, nou ik zal het sterker vertellen. Wij binnen het theatermakers. Wij zijn gewoon VMBO-scholieren van de burgemeester Harpseskwallen uit Gardiek. En wij hebben een soort van kunstklas. Wij hebben al jaren maken wij theatervoorstellingen met onze groep. En dit hier, of vliegen hier, hebben wij een productie maken die een overdadig succes weer, wat geweldig weer. Wij vonden dat verhaal dat moeten we de wereld inbrengen. En dat gaat door bier. En dat gaat door bier. Dat gaat door wat band doggen in soepketen en caravans. En
En waar het alle maar fout gaat, maar waar het ik wel heel gezellig is, maar waar het ben te gauw, te volle soepen. Daar komt het eigenlijk bij. En daarom zit hij hier op Appelhof, want dat is een jongerencamping met een soort sopenbus. Ja, nou de Appelhof, dat is eigenlijk de plek waar wij het spelen wonen. Want de Appelhof heeft een naam van het Sodom en Gomorra van de alcoholproductie of nuttiging. En het oeralpubliek, de 40ers, die hebben hier alle jaar ergens in hun leven een keer dronken geweest. Dat ken het ons. Nou, en die komen hier dan nou weer. En als je zegt hoe dat nou gaat met de jeugd. Stop! Stop! Nou ga je te ver! Hoe heb je dat van me krijgen? Want ik weet gewoon dat Oerl heel moeilijk doet wanneer het theaterzelschap boeten het festival om dingen hier op het eiland wandelen. En het is hier een Volkswagen. En wij gewoon een Appelhof bellen. En toen weer kleer. Ja? Ja, zo simpel gaat het. En geen drokte en... Helemaal geen drukte, gewoon gewoon samen kleer. Hartstikke welkom. Squalla heeft het helemaal sponsoren eigenlijk. Daarom is het een gratis voorstelling. En de meesten zijn laaiend enthousiast. Elke keer spelen de Oerl-veteranen Ernst Langhout en Johan Keus op Skielge. Dit hier doen ze het even oors, want ze hebben een tweede maat meegenomen. Sietse Heijmen van het jedere Pikmeet. Dit jaar valt het WK voetbal tegelijk maar Oeral. En ik op Skielge wordt er massaal naar us oranje jongen. Elia en toch de goal van Kans. En nu is de bal dicht. Nu is daar het doelpunt. Voor Oeral-veteranen Langhout en Keus een mooie entourage om te spelen vanzelfs. Alleen is het dit hier krekt wat oors als vageende jaren. Namelijk het duo is maar Sietse Heijma, je weet wel, die van Pikmeet, nou een trio. He says, my young fellows, if I hear one word, I instantly now pull out with my sword, and into your bodies a strength will abort. So now, McCain devils, take warning, and Arthur and I, we took in the odds, and we gave them no chance with their long-sheltered swords. Our whacking shillelaghs came over their heads and paid them race smart in the morning. Ernst, wist een beetje uitzien op Johan? Ja, is het maar eerlijk. Ja, nee, lang niet. Nee, na 15 jaar spelen helemaal niet. Hoe staat dat? Nou ja, omdat nou ben je een trio, hè? Nou, dat wie meer omdat Pikmeet waarschijnlijk op een gerutje weer. Toen zit ze niet meer graag wat oors doen. En Zit ze weer vrij. zit ze weer vrij. En wij dachten, nou dat is vast wel interessant. Want sowieso hebben we dezelfde grote interesse in eerste muziek. Home I like to be, home for a while in my old country, where the oak and the ash and the bunny rowan tree are all grown free in the North Country, yeah! Maar Sietse, is al last van het welbekende Zwarte Gat? Nee, ik heb eerst even Skofke niks gedaan. Tot na de zomervakantie. Toen ben ik eens begonnen te denken van, wat wil ik nou? En ik doe nog verschillende dingen. En spelen met deze man is er hier van. Now well, if it be a girl child, you send her out to nurse, with gold in her pockets and with silver in her purse. Voor mij is het hele leven een experiment, dat is ook wel. Maar de bedoeling is wel dat we zo bij elkaar blijven, want het speelt hartstikke lekker zijn. Ah, lekker beetje. Dit wordt alweer. Morgen hebben we een reportage over de Lunatics, die een apenkolonie nooit spelen. Bedankt voor het zien. Nog een hele gezellige jong. Stop de regen.